Nien Vieter, Luc van der Poorten, die zijn beroepscarrière is begonnen bij de politie van Nienhoven, heeft ze ook daar beëindigd. En kan nu genieten van zijn welverdiende pensioen. Na hoeveel jaren werken, Luc? Ik ben hier begonnen in 1981. Ondertussen heb ik er al 37 jaar op zitten. Dus dat is een heel eindje. En ik ben eigenlijk content dat ik nu met de hedendaagse tijd dat ik op pensioen kan gaan. Het was niet gemakkelijk. De laatste jaren waren zeker niet gemakkelijk. Dat is de juiste vraag, met een beetje heavy? Toch wel. Sommige collega's mis ik heel erg, sommige dan weer niet. Maar ja, dus je valt me een keer van een politieambt naar een gewone burger. Dat doet wel iets met de mens. Waar bent u precies begonnen in ieder geval bij het politiekorps? En met wie? Ik ben hier in der tijd nog begonnen, hier op de Graanmarkt, in De Waag, dat ze noemden. En dat was toen met commissaris De Sager, die ondertussen al lang overleden is. Maar daar heb ik nog 2 jaar gewerkt, hier op de Graanmarkt. En daarna verhuist dan meteen naar de onderwijslaan waarschijnlijk, hè? Ja, daarna ben ik direct vertrokken naar de onderwijslaan, wat een hele andere omgeving was. Dus hier in De Waag was alles oud, maar het was er wel heel gezellig in De Waag. Natuurlijk, Ginder was toen alles supermodern, wat wel een hele verandering teweeg bracht. U hebt Nienhoven ook door de jaren heen dan enorm zien veranderen natuurlijk. Zijn er anekdotes die u bijgebleven zijn tijdens uw carrière? Ja, er is heel veel veranderd in Nienhoven. Vroeger was dat hier nog een heel rustige stad. Tot op heden is het hier heel druk geworden. Er zijn veel inwijkelingen, wat het niet op vergemakkelijk. Maar ja, dus wij moeten, de mensen integreren zich naar Nienhoven. Het is ook niet ver gelegen van Brussel. Ja, het is zo. Een anekdote dat ik zeker niet vergeet, is toen korpschef van Nienhoven geworden is, Catherine de Bolle. Die momenteel commissaris-generaal is, maar nu is bevorderd tot directeur van Europol. Wat ik heel tof vind natuurlijk. Maar ik was heel geschrokken toen zij, want toen waren er nog praktisch geen vrouwen bij de politie van Nienhoven. Zij kwam daar binnen als een klein vrouwtje. En ja, dat deed heel raar, maar ze stond wel op haar strepen en ze heeft alles in goede banen geleid. Politie zijn, vroeger en nu, is dat een groot verschil? Ja, wel toch. Toch wel, ja. Vroeger zijn wij begonnen, dus er was praktisch heel weinig criminaliteit in Nienhoven. En dat is, vroeger zeiden ze wel een keer, ja, de politie is weer aan het rondtoeren, processen verbaal schrijven en rond de kerktoren rijden. Die tijd is al heel, heel lang vervlogen. Nu is dat van, als je begint tot 's avonds laat, dus is dat werken, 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 zonder dat er dan nog iets kunt. Men moet je soms nog kunnen gaan eten, zo druk is het te worden hier in Nienhoven. Luc van der Poorten kan nu van zijn pensioen genieten. Gaat hij in het bekende zwarte gat niet vallen? Ik denk het niet. Ik heb nog mijn heel veel sociale contacten, heel veel mensen dat ik op die tijd hier verworven heb in Nienhoven. Dus ik heb dus praktisch altijd in Nienhoven gewoond. Ik heb veel mensen hier als vrienden, zelfs mensen dat ik in der tijd heb verbaliseerd, dat wel dikke vrienden gebleven zijn. Dus ik heb altijd mens geweest in mijn beroep. Ze wisten van mij, dat was 2 keer verwittig, maar een 3de keer, dat was zonder pardon de boek op. En die mensen apprecieerden dat wel. Ik heb een paar collega's uitgenodigd en vrienden die mij al lang kennen. En ja, ik heb dat ook speciaal gedaan, dan dat ik nog iets wou doen voor mijn carrière, het einde van mijn carrière. Dat belooft een eindejaarsfeestje bijna te worden hier. Ja, blijkbaar zal het zo zijn, hè? Want we staan kort aan de feestdagen en we moeten nog veel vieren. Nienhof Media is het regionale nieuwsmedium voor Nienhoven en de Denderstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Nienhoven en de Denderstreek op nienhofmedia@telenet.be of 0495 69 32 72.